Dan kijk ik heel goed, maar ik snap er nog steeds niks van. Maar goed. En Einstein kan natuurlijk maar weinigen tippen. Einstein, zwei Stein, drei Stein, ganz viele Steine. Moet hij een filosoof of een natuurliefhebber of beide? Dat is wel een gaaf beeld. Op stelte. Eens kijken of we de boel hier op stelte krijgen. Een fossiel als deurklink. Wil Stig nog een keer aan of zal ik het doen? Ah, ik zal eens aanbellen. Ja? Ja, ik wil niet zomaar... Wacht, moet ik wel. Langs weg naar ons. Was het in de vinger kwijt, jong? Een paar wandelstokken en al de klumpjes, maar verder is het to a tent. We keep this in the... Oeh. Zal ik dat zien? Ho. Oké. En vanavond carnaval. Wat moet je? Ja. Nou! Dat zei ik. Jazeker, is ook de auto staan. Dat geeft het toch niet? Ja. Kom je net terug of ging je net? Ik kom net terug. Nou, we moeten hier even met u praten als dat mag. Ja, en we over jongens. Over Einstein. Einstein? Oh, dat is schat vandaan. Dus, wat, ziet je Einstein? Dat zou ik wel willen. Waar moet je parkeren? Die Hey? zit hem hier op. Die zit hem Zet hem maar even aan de... Geeft het toch niet? En die best gewoon door blijven filmen. Ja, zeker. Jong, dik Suus misschien wel in de schaduw van Einstein kunnen staan. Zo slim dat ze door best blijven filmen. Oh, ik dacht dat. Ja. Ja, maar maak geen opmerkingen over de speed van Chris. Oh, kijk. Ik zag de auto al staan. Met een sticker, bumpersticker vind ik ook Ja, nog leuker. ja, ik ben fan, hè. Dat Ja. stuk al. Zolang als de auto oud is. Die is Ja. maar 23 jaar oud. Dus zolang ben ik fan van alleen. Dan ziet de sticker, dat ziet er nog best goed uit. Ja, maar dat wordt niet te dik gewassen. Moet ook kijk. niet. Dat moet ook niet. Hè. Gewoon goede kwaliteit stickers. Precies. Ja. Dus ze kunnen ze het ook verkopen, hè? Ja. Wat ziet je er vrij uit, mevrouw? Ja, die rest. Dank u. Ja. Maar dat zijn van die oudjes. Roodjes. En ja, kijk, als ze goed hebt gekeken, hè, Ja? dan zien ze dat van natuurmensen zijn. Ja. Ja, dus dat hebben ze gezien. Ja. Hij met zijn teksten en zijn stijkwerk. En als je naar de deur gekeken hebt, Een heb je... fossiel. Ja. Want wat is het precies? Trilobiet. Oh, trilobiet. Ja. Trilobiet. En wat, Maar dat wat is houdt- half niet voor je. Dat Nee, het... nee. Wat houdt trilobiet in? Hè? Dat is namelijk kop, borststuk, staart, met er omheen zit nog een rand. Dus dat is oud iets. Hoe oud? Hoe oud? We spreken over miljoenen. Jullie hoor. Miljoenen. Als deurknop. Want dat is, Sorry. Ja. ja.
Dat is nog eens een deur hier, flink. hier vind Ja, dat is ook weer zo dat van klopt, hem. hè. Hey, maar waarom hangt die spreuk van Einstein bij jou op het hek? Nou, omdat dat Natuurlijk. wel die woord die erop staan, hè. Ja. Kijk goed naar de natuur. Dan begrijp je alles En beter. dan ga je beter alles begrijpen. Ja. Dat is een spreuk van Einstein. Maar geef me eens een voorbeeld, zodat iedereen snapt wat Einstein ermee bedoelde. Stel, de loopt door een bos en die kijkt zo... Op het gebied van de natuurkunde, hè, worden Ja, dus... wat heeft hier? En de heeft natuurlijk heel veel naar de natuur gekeken, Och, zoals er wel vaker is met wetenschappers. En ja, die heeft op een gegeven moment gedacht, er gebeurt zoveel in de natuur. Ja. Als je er goed naar kijkt, ja. dan zie je er ook namelijk heel veel zaken. Ja. Hoe zou we zeggen, ja dat is ook zo. Hè? Het is ook zo. Ik ben hè. er 80 Maar jaar dan laat niet zij ze Indiaan. niet te bestellen. Hè? Maar door. Hè? Maar eens even kijken. Hè? En omdat hij heel goed keek naar de natuur, Ja, Ja. je hebt ook hele slimme dingen bedacht. Ja, natuurlijk. Is dat, kent je Ja. die? Oh, gewoon, Nee. gewoon de buurt, die kennen de afwijking Nee. van me. Wat zei je nou? Die kennen de afwijking van me. Ik ben Ja. altijd in de tuin bezig. Oké, En de plantjes en ja. ik heb een rood jasje, maar ik zie geen groene vingers. Nou jong, dan zou ze die vergeten. Ja, nee, maar ze druk huisje. Dat moet ook. Nee. Hè. Nee, maar Dan zet ze geen ik, enkel meer. Hey, en wat ik ook zo leuk vond, is het beeld achter het huis van Ja. de steltloopster. Ja, Weer zien dingen staat. de oudste dochter. De oudste, Nou. heeft hij dat gemaakt? nee. Maar het is Vera Vera de Haas. Haas. Dat is een mooiste Goed, misschien Ah, die woont op Ja, we knippen niet. Nee, Nee. Vera Haas. Vera Haas. Haaswal. dat is een Dat kunstenares. is een kunstenares. En die deed vooral beelden maken in brons. Ja. Ja. En voornamelijk ook wel dieren. Ook, dat is allemaal eenmalig. Hè. Ja. En Ik vond we zagen dit en het houdt Niet wel, zeggen. reed wel Niet associaties op met de oudste dochter. Hè. Wie die dus, en die kreeg ze stalte. En ja, en dat dachten we, vind nou het dat is wel prachtig. leuk. Hè, ja. Dat wordt een nieuwsgierig achtje. En dat heb ik vooral. Maar ja, maar dan had die dochter liep op stalte en we dachten, och dat is leuk. Hè. Nee, En we hebben ja, tot nu toe geluk gehad dat ze de brons niet hebben gepikt. Hè. geleend. Of Geleerd. geleerd, Geleerd, hè. ja. Niet En om hebben we pikken. gesmootje. Dat hoeft er niet. Ja, maar ja, dat- Je begrijpt ja, hem. ja. Maar op stelte heet dat... Ja, dat wordt een hele actieve taal. We hebben het dus 3. Drie dochters. 3 Ja, ik dochters. heb bij 4 vrouwen. Wauw. Eén ben ik met getrouwd Ja? en 3 heb ik van haar gekregen. Nee, maar het verhaal afmaken. Ja, het verhaal afmaken. Ja. Het wordt een Al dus de actieve- filosoof. het wordt een hele actieve tante. Hè. En maar als we bezoek houden of we gaan wat, en er wordt nog wel eens gerookt, dan gingen ze de peukjes stellen toen Ja. dat die iets had. Oh, zoveel sigaretten En- erop en- had hij. En dan wou ze boete zijn en ze wou binnen zijn. En dan stond ze te kijken, weer binnen woord. En wie lang dat duurde, tot ze weer eens strapatsen kost uithalen. En dat wordt in stal. Die leep op stelten, die leep op blikken, die leep op van alles. Maar die zat Geer de boel op stelte ook. Oh ja, Ja, ze worden wel- levendige tante. Ja, levendige Nee, tante. levendig. In sociale vorm. Die ging de hele buurt af. Maar waarom prot je in de verleden tijd over uw dochter? Oh ja, nee, die is heel rustig geworden. Oh, die is Russen. Ja. Oh, ik dacht, ze is niet meer onder ons, maar ze is nog... Ja? Jawel. Oh, maar ze is de wilde hoor kwijt. Allah, Ja, Allah. Ja, Allah. zoals dat vaak is. Ja. En alle 3 Ja, mogen best. Heb je die andere 3 vrouwen nog wel een beetje in de buurt? Die het gev- Nee, één, de oudste dochter, hè, hoe dat geeft, die staat die woont in Alfred Rijn. En we hebben de tweede dochter, die woont in Tuul, Tjedde. Oh, En de jongste die woont in Wolfhezen. oké. Dus, Ja. Ja, maar dat is toch een paar horen, hè. ja. Ja. Als ze die aan de snelheid Oh. houdt. Ja. Maar heb je een zware voet dan? Ja, nou... Je kwam anders heel rustig heen. Ja, maar natuurlijk, sociaal. Ja. En ook bewust met de natuur bezig. Dat is, ja.
Ja. Een echt natuurmens. Ja, ze is ook van Indianen. 30 jaar. Ja. Hey, Gids. gids. En, Ja, en lange gids. tijd voor Voor vlinders. natuurmonumenten gewerkt. Ja, En de grensmaas Ja, ja, inventariseren. Ik weet niet of ik er inhoudelijk weet wat dat inhoudt. Ja, ja, ja. Dat ging over planten, de ja. beugel Ja, en insecten. insecten. Dus, Vlindertjes, kevertjes. en 25 jaar met geologie bezig. Dus altijd op jats. En een deurklink van miljoenen jaren oud. Ja, ja, ja. En ik heb nog wel eens dikker kinderen die komen en dan... Oh, die- Dan komen ze even met gaat je het steen halen en dan vertel ik een leuk Ja. hè? Ja, Hey, maar is leuk. leuk dat we geboft hebben met... Maar mag ik een vraag stellen? Ja, je Je komt in de Bergen de Maas terecht. Of met niet, de denk ik? auto. Ja, dat had Nee, ik ja, gezien. ja, dat ligt Ik er wel denk, in. hey. Ja.